Noordewien. Mij Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Deze wieke Femke en ore wieke Tom. Snij nog mooie jelly, oh ik kom er haast in om. Dan werd een liedse sjoukje en grutte pakken bier. Al die jetjes op het huiske, oh het zwit rint mij troft hier. Al die treien tuten, dat kind als ik vol samen hier. Overal zit de lippenstift, ik vind maar een gekrier. Kofje, net meer te krijgen, ik word een dadelijk maar het bier. Zitten op het kraatsje, ja de jetjes vallen me zwier. Smoken onder de oorzoek, gaat nog niet even goed door. Die hudde blues en housemuziek, daar is dat geen gehoor. En alles in een dipsaus, kwark bij schimmeltjes. Ik moet er naar doen denken, oh die hapjes bij mij een gries. Gejuis over het internet, zeilt strok uw eigen man. Geëmel over het e-mail, het piepje van de GSM. Geld lezen op Cybers, het stressgevoel van Guus. Het houdt net op en het gaat me terug, je komt nooit weer thuis. Deze wieke Femke en over wieke Tom. Snij nog mooie jelly, oh ik kom er haast in om. Dan werd een liedse sjoukje en een grunne pakken bier. Al die jetjes op het huiske, oh het zwit rint mij troft hier. Maar ik moet net langer stinnen, maar als ik er hier geen ben, ja. Ik moet het maar beginnen, dan heb ik het dagsvol weer naar het zin. Deze wieke Femke en oren wieke Tom. Snij nog mooie jelly, ik maal er net meer om. Dan weer een liedse sjoukje en een grunne wagen bier. Al die jetjes op het huisje, het valt volta en dat is wie. Al die jetjes op het huisje, het valt volta en dat is wie. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet weer onder tafel met een bijzondere gast. Alleen ben ik bij hem te gast. Ik had toen Bouke van der Woude. Ik ken hem als een fantastische muzikant, als een ware mens. En een tijdje geleden wie hij nog bij mij te gast in het televisieprogramma. Toen hier hij nog aardig wat plannen. Alleen die plannen die binnen helaas tot een eind komen. Want Bouke belde mij en vertelde dat het net goed met hem gaat. En dat hij het wel mooi vond om nog eens een keer onder tafel over zijn muziek te praten, de passie, het leven. En Bouke, ik ben heel blij dat ik de gast was in mij hier. Ik ben blij dat je wist. En ik had altijd een standaard vraag van het programma, maar dat krijgt in deze wat een dubbele lading. Maar ik stel hem toch gewoon, hoe is het met hij? Nou, het cool wordt beter. Ja, daarom. Hè? Ja. Nou, om een lang verhaal. Zullen we voor de olifant in de kamer maar even benemen? Ja, tuurlijk. Wat is er nog aan? De kap liet me in de steek. Letterlijk. Ja, ik begin dingen te vergeten. En net zomaar een paar dingen, maar hield niet meer en hield niet harder. En ik weet dat dit het begin van het einde is. Ja. Dementie. Ja. In een, ja. Een dokter, zoals is een vergevorderd stadium? Ja, nou, het aardige bied kregen, zeg maar zeggen. Eerst denkst, heb ik het wel of heb ik het net? Dat had ze wat treien heel hier door voordat ze de diagnose waren te stellen. En nou wie het in januari zo vier dat ze zeiden, er is nog geen mis meer aan. Je wordt dement, wij kunnen het zien. En wij kunnen je net zeggen hoe het, dat moet je afwachten. Maar ik weet inmiddels weet ik dat het flink terugzet en harder dan mijn leven is. En het is zoals het is. En ik moet me er bedellen, want medicijn ben er net. En dat is het verhaal. Ja. Had je er wat vrede mee?
Nee, nog net helemaal. Maar ik weet wel dat er maar één ding is en daar moet er geen vrede mee te vinden. En ik maak je aardige stappen, maar ik ben je net alleen, hè? Die vrouw zit naast je. Ja, en we hebben de nodige band. En we hebben de naaizaten, we hebben al fjouwer van de 4e generatie, hebben wij al weer de betiet bij. Dus in die zin ook. Maar dat is ik tegelijk geniertje. Mijn vrouw heeft 2 keer een teamke grootbracht, mij grootbracht, zou ik maar zeggen. Want er weer altijd ben en die heeft maar één hobby. En dat is ben. Daar leeft ze voor en daar leeft ze mij. En het is zo mooi dat we dat nou ook nog wel eens mochten. Maar fjouwer van de 4e generatie. En ze komen al is niks. Ik ben nogal fjouwer. En, want lessen vregen de dokter, maar had ik nog wel zin om het leven hier. Nou, ik zei dat is wel eens wat beter geweest, maar ik zei, er is nog één ding wat mij aardig wekker houdt en wat mij aardig in spier houdt, dat ben de ben. En toen zei die vrouw, die wie ik al net zo jong meer, en hoe oud ze dan weer? Nou, ik zei, dat ben maar hele lietse ben. Ze zei, is dat van de 4e generatie? Ja, nou, en die vrouw die weer zelf nog geen beppe. En dat wou ze zo graag. Dus die ziet een beetje jaloers te verhaal hoe die best ben. En dat die me toen nog extra goed. Weet je wel. Er zijn een soort mensen die hebben het net hier en die zouden dat graag willen. En wij genieten je daarvan. Juist er weer een jitje. En dan ben we weer even naar een jitjefeestje geweest. En daar ken ik dan nog van genieten. En dan zie ik wat u de doeken van. Ik ben dan zo grutsk op die ben dat zij zo leef maar die ben omgaan. Dat zo goed verzorgen is. Er is geen gerazing oude hoer. Natuurlijk is er wel een wijs, het ben dat door. Maar het ben een leven ben. Daar wordt zo goed op post. En dat is mooi. En dat hier heid en paken, bouken, ik zei in de holle. Nou, dat weer wat een oorslag. Het weer wat wreder in die tijd. Weer verder is niks mis mee. De komst van een oren tijd. Hè? Ja, inderdaad. Van een oren tijd. En ik zei het lessen dus Jimmy zoon, die is nou in de 50. Ik zei, joh, weet wat ik nou het mooiste vind, André? En toen vertelde ik hem dit. Ik zei, dat Jim zo fantastisch met die kinderen omgaan. En die kinderen ook met Jim. Dat is fantastisch, dat is slarom. Maar ja, dat had ze blijkbaar van je beide. Ja, ze hebben het mij kregen, hopelijk. Ja, ik denk het wel. En dan iedereen zo vol en net misgingen. Want je hebt soms wel eens het idee van, nou, hier wel eens wat dit, of hier wel eens wat dat. Maar dat valt wel wat daar. We binnen al hier oze wies met elkaar en we kennen oze van elkaar genieten. En nou, ook in deze moeilijke tijd, slaagt dat goed. En dat voelt goed, dat is goed. Dat is wel een help. Als het stuks nou bij het einde heeft, dan denk je, nou, dit gaat toch maar goed. Bij hen, dat jouwt hij nog een hele protte warmte dus. Ja. En energie blijkbaar. Hè? Ja. Speelt muziek nog een rol? Dat verkwaad. Ik ben een zo fanatiekeling geweest. Dat hier ik neder, want ik weer net zo goed. Maar ik weer fanatiek om altijd mijn best te doen. Ik ga een heel soort dingen maken. Ik heb de wereldfestjes maken. En ik heb een stuk of 6 cd's maken. Maar een heel soort festjes erop. En dat viel echt goed. Ook achteraf echt nog. Die dingen nog eens in de hand krijg. Ik draai nog eens wat. Dan ben ik er toch wel blij mee dat ik dat dien heb. En dat slagen is. Maar er is een ledbloeier. Ja. Ik weer begin 40. Ik weer politiemannetje. Ik weer politiemannetje worden vroeger. En toen ik dat alles kochtje dien hier. Ging ik nog in Den Haag wennen. En toen ben ik in Haas gekomen als politieman. En toen kreeg ik daar wat meer nocht van. Want er kwam een patroon voorbij waarvan ik dacht, dit zal niet gauw verbeteren. En er was zo graag vet op dingen. En dingen goed doen en goed voor mensen doen. Precies, je doet iets en dan denk je, is het ietsje beter. Ja. Dat gevoel. Ja,
En Maar dat nee, ietsje dus. weer op een gegeven moment wel heel ietsje. En dat is nou nog minder haast. De raad verhoort ek tegelijk. En dat fret energie, als er mijn volle energie mij aan het werk is, bij dat soort werk, dat fret energie, tenminste bij mij, je ging er ook net alle jaar op dezelfde manier mee om. En toen dacht ik, in het begin van mijn 40ste, dacht ik, God, waar is dat leuke vlotte ventje bleun van vroeger, die altijd zijn willen hier, als jong, 2-3 stems, jongen op squallen en al die dingen van de muziek en die versjes te behappen. Waarom beginst er net nog eens met? Want ik wie te ongedurig om het gitaarspelen goed te leren. Ik denk, laat ik nou eerst eens dat gitaarspelen bij. Maar is het Bollens Pebier al? Ja, vroeger al. Ik wie als in de optocht in Dakkum wie ik de cowboy, hè, met mijn gitaar om mijn nek. De land zo'n cowboy with his guitar. Ik hoor misschien maar een paar maanden, maar dan leer ik daar te spelen en te zongen op mijn manier. Maar toen ben ik bij mijn toenmalige neef, Bouke van der Heijden, uit Dakkum, die een volle neef van mij op gitaarles ging. Hij houdt nog altijd les bij mij weten. En toen ik stapje voor stapje heb ik meer geleerd van die muziek. En toen ben ik bij Pieter Wilkes en Doer de Veeman. Net tenminste, nee, om mij te beginnen. Nee, maar dat weer die man die hier doen cursussen betacht. Van die vreemde lui die het nou wat wonen. Ja, op hun 40ste denk ik, dat mag nog een keer. En dat weer een groepje van mensen, dat noemde zich Los Zongen. En dat is een heel succesvol groep geworden in die zin dat ze een sprotte versjes maken en al jezelf. Al jezelf met eigen ideeën. En daar ben je altijd versjes van horen. Dan ben ik versjes van op cd gaan. Gini Bastiaans weer erbij. En meer van die mensen. En dat had mij eigenlijk een toneel bieden, letter. Want dan gingen we maar dat groepje op stap. En dan gingen we zo het willen. De hele provincie gingen we terug. En mijn grote groep mensen. En dat had mij op het paard geholpen. Dat ik onderwijs weer met die muziek. Dat het mijn deel net worden is, dat is een groot wonder. Want ik weer altijd zo zenuwachtig. Oh. Ik zit te stuiteren al in de auto voordat ik optreden moest. Want dat weten we net wend. Dat weten we bij de politie ook net wend. Dat die in je oren optreden, om zo maar te zeggen. Maar nooit de zenuwen maar gewoon dus. Ja. Nee. En toen, uiteindelijk heb ik daar een podium mee gekregen. En ja, daar gebeurde wat wonderlijks mee. Want toen trof ik Campbell letter. Campbell Forbes. Campbell Forbes. Die jongen weer kwam met een Nederlandse vrouw naar een avontuur op zee. En vanuit Amerika zei hij weer in Amerika weer er belonen. En toen zei hij naar een skoft, zei hij, ik wil weten, Leslie, of nee, die vrouw. Hoe heette die vrouw, zie dat? Zijn eerste vrouw. Dat is echt wat, hè, met die vrouw. En dan hij de goede vrouw net meer voor. Maar toen zei hij, nou ja, dat is dat. Het was zijn eerste vrouw. We kennen net al die namen onthouden. Nee, zeker, nee, ik zeker niet. En toen is hij hier gekomen. Ja. En hij kwam bij mij in de straat, want mijn toenmalige vriend, Henk Visser, die joeg mij gitaarles. En die zei, Bouke, je maakt leuke liedjes, jongen, maar daar hoort een bas bij. Er moet een vloer onder. Oh. Ik zei, wie moet ik dan vragen? Nou, hij zei, dan moet je Campbell vragen. En nou, dat is goed, dan regel ik dat, zei Henk, dat we een man van daden. Nou, dan komt Sto hier en dan komt Campbell hier en dan ging je hem spelen. Nou, hij zou het gaan en ik kwam daarbij. En Campbell wie een hele bedeesde man, die weer net op de voorgrond. Ik zei, hoe doen we dit dan? Nou, je gaat je liedjes maar zingen. Ik luister wel. Ik begeleid je wel. Ja. Nou ja, en ik jij hem wat plukken en ik dacht wel, oh ja, dat jij wel mooi wat hij dacht, die man. En hij zei eigenlijk niks. En dat wordt nog wel even. Dus ik maar weer een versje en nog een versje. En nou, ik zei, dit zijn ze ongeveer. Ik keek net zo volle. En toen... Ik zei, vind je dit wel goed? Vind je dit wel leuk? Nou, zei hij, dit vind ik heel leuk.
echt verwonderd, zei hij dat. Ik zei, waarom vind je dat zo leuk? Het zijn nou gewoon liedjes. Nee, hij zei, dit zijn liedjes die ik nog nooit gehoord heb. Ik heb duizenden liedjes gehoord en ik ken ook duizenden liedjes, want hij is beroepsmuzikant. En toen zei hij, dit is leuk omdat ik ze nog nooit gehoord heb. En ze zijn wel mooi. Nou. Weer voor hem ook een hele nieuwe ervaring, hoe dat klinkt dus. Ja, en hij vond dat dus echt leuk. Vond hij leuk dat hij wat nieuws kreeg te jaren. Echte nieuwe versjes voor hem. En ik kreeg hem ook nog zo gek om maar in het Fries proberen te zongen. Dat heb ik hem wat voorgehouden. En toen badde er iets, dat is een soort de derde macht of de vierde macht, ik weet het niet. Als een Friese jongen zoals ik, maar zo'n donkere man, begint te zongen in Friesland op toneeltjes op het Warpen. En dan zeiden ze net, wat moet die man? Want de eerste keer dachten ze dat ik een arrestant mij hier. Ze wisten wel dat ik de politie... Ja, ook een arrestant maar. Dat zeiden ze echt als grapje. Maar dat weer natuurlijk flauwekul. Maar dat weer wel heel leuk. En hij moest allemaal al die dingen... Hoe griezelig leid je er hier een heel soort willen met. En dan zongen. En dan wierden wij al gauw een gruttere twee-eenheid... dan dat we maar hopen konden. Mensen vonden dat geweldig. Dat komt op je paard. Dat zie je hier net op. Dat Nee, komt maar op je zo'n paard. klik, muzikaal, maar Ja. blijkbaar dezelfde humor wel wat. Ja. Horen van het liedje, dus je moet hier net de arena inholen, maar de liedje het podium wordt. Inderdaad. Ja. Het koe was net liedser. Nee. We hebben wel in huiskamer spelen. En oeral slag het. Oeral slag het. En kennelijk hielden we wat dat mensen van, nou dat vinden we wel aardig om die bij de jongens te zongen. En ik koe een hele rauwe humor meidje. En dat geeft hem nooit mal genoeg. En dat deden we ook. En dat sloeg om. Dus we hielden gauw aardig werk. En ik werd een beetje steviger op het toneel, want ik weer net meer alleen. Dat weer in het eerst voor mij een hele grote strukkelblok om alleen op het toneel te kruipen. En toen deden we het together. En och, wat hebben we daar een wille van gewoon. En wat groeiden we toen uit als duo. En toen zei Campbell op een dagje mij... Ik heb nog een muzikant. Ik zei, wie mag dat wezen? Ja. Hij zei, John Eskes. Ja, ik zei, dat kist vergeten, die gaat niet met Bouke van der Woude spelen. Dat is een hampelman. Ja, hij doet dat wel. Maandag komt hij. Hij had het ook al regeld, maar het moest allemaal bij mij gebeuren. Ik had een studiootje. En inderdaad, 's maandags daar kwam John aan. Nou, John hier de hond voor de moelen. Want we moesten niet te vol onder hem snuffelen, dat weer net goed in die tijd. Er kwam van allerhande luchten bij John uit, maar hij weer knap zenuwachtig, want hij ging bij de politie op bezoek. Ja, nou, en John die lustte wel een borreltje. Die lustte wel een borreltje. Dus daar ging Ja, en toen gingen we... die dacht ik maar voor een geurproef hier. Ja, en ik weer stront zenuwachtig. Mag ik nog blazen van Bouke? Ik weer stront zenuwachtig, want Ja. ik denk, ik wist wel wat John Eskes weer. Dit is het serieuze werk. Echte muzikant. En toen, ik zei, hoe gaan we dit doen, John? Nou, hij zei, dan begin je maar een versje te zingen. En ik speel wel met, zei hij, nou. Hij eerst een paar maanden niks, toen hoorde ik niks, begon Beppe te spelen, het versje Beppe. En toen, ineens begon hij een solo in te zetten. En ik begon allemachtig te lachen, want het was hij kon zo fantastisch spelen. Ja, hij speelde dwars door me heen. fantastische muzikant. Ik viel haast om na die eerste 10 maanden. En ik begon in Basten uit met Live van Leidje. Hij zei, wat doe je nou? Dan begin je te lachen. Dan moest je wat verdorie deur spelen. Nou, quasi op mij te mopperen. Nou, en dat was het begin. En vanaf dat moment waren wij kameraden en we waren muzikanten, collega's. Het was niet lopen. Het werd geboren op een stuit. En Campbell had het bedacht. Ach, zie de lammeren nou toch lurken aan hun vers geschoren moeders. En hoe de jonge zwanen donzen in de zachte sloot.
En hoe de zoele wind de wolken waait tot pas gewassen luchten. Kan iets mooier dan het mooi is, kan iets groter zijn dan groot. En voel de horst aan al toch lonken, haar knoppen staan op barst. Het nieuwe riet drinkt gulzig water uit de smalle vaart. Kan iets frisser dan het fris is, wulpser dan het wulpste. Ach, ik ben goddank dus nog een keer een jonge lente waard. En zie de hier zijn al toch pronken met hun stampers als koralen. Hun varen rolt haar blaren als een leguane tong. En zie de veulens dat toch wankelen en de vogels naar hun nesten. Kan iets verser dan het vers is, kan iets jonger zijn dan jong. Zie hoe de zon een scherpe schaduw trekt onder de wijde wilg. De puppies rennen rondjes bijtens naar hun eigen staart. Kan iets leuker dan het leuk is, jeugdiger dan jeugdig. Ach, ik ben goddank dus nog een keer een jonge lente waard. Dit is zo mooi, het is om te janken zo mooi, mooi. Om te janken zo mooi. Prachtig nummer. Maarten van Roosendaal. Het nummer mooi. Mooie tekst, zei Bouke van der Woude. En dit zijn mannen die hun eigen muziek leven. Je wordt de gast dus in deze Noorderwien in Europeen. Ja, muziek moet dus van die passie wezen. Het mag het leven, het mag het wezen. Ja. Dat is de essentie. Ja. Zou ik het ook graag brengen zelf. Of heel tin, of heel groot. En ik kan me mij geen van die mannen vergelijken. Maar om het mijzelf naar het zin te maken, moet ik het wel proberen. Die passie. En als ik het net met die passie jongen ken, of net jong, dan kan ik het in elk geval wel met diezelfde passie maken. Ik heb me uit de naad verrotten bij die versjes. Dag en nacht. En dan maar weer horen kop, en dan maar weer horen kop, en dan maar weer proberen om het nog wat mooier en intenser te maken. En dan zei ik tegen John, hoe is het nou eigenlijk? Het is wel goed, Bouke. Anders had ik het wel gezegd dat we dit niet zingen moeten. Die weer dan ook wel dwars terug naar Sint-Dolta. Die zei, hij is er lang genoeg met omgediend. Nou is het goed. Ik wist een drammer wat dat betreft. En dan kist neigen wat deze leven mensen om me heen hier. Ik hou er nooit weer op. Nou, tot de punten en de kommas. En dan op een gegeven moment wordt het toch nog weer beter. Hè? En dan viel het beter. Want het is een gevoel. Wat oorbloot, het is een gevoel dan. Wist. En dan moet het bandje nog even groeien. Nou, dat weer gauw kleren met zulke mannen als Campbell, Hans Sandbrink en John Eskes. Dat die leven muziek. En dat is samen kleren. Als dan naar je verskerst en ze weten hoe het rent, dan is het ook voor kleer. Dan is die passie er. En dan slepen ze mij mee. Ik verdenk ze ervan dat ze me er gewoon middenin donderd hebben. En me er troost om het met hand te letten op die manier. Want ja, ik weer volle kikker, dus ik voel het wel graag. Maar ik hoor het net voort, want zij hier een ritmes en tempo's en dingen en wisselingen. En dan, wist wat ze dan zijn? De grapjes, de geniepige grapjes. Span de noten, Bouke. Span de telling. Nou, ja, daar weer u de maat en het klapt. En dan je krijgt zo dood dat ze beginnen, hele pad. Hele pad, ja. Daar zijn we in de oorstekkers ervan. En, ja. Maar ik onderbreek die toch even, want de prachtig, die beskieren niet van die. Maar wij gingen die graag bij de omroep te gast. Du vertelde eens met Suve Krek toen we hier van tevoren van de opname van dit programma nog even zitten te kletsen. Dat Wim Bloemendaal, de grote VPRO meneer, daar is nog steeds contact mee. Ja, daar bel ik over. Dus ondanks al die beskieren niet, heeft het aardig via skoopt. Ja. Dat best in Friesland wel een begrip worden. Nou ja, dan maakt het toch wel iets voorsteld, hè? Ja.
Maar het gie ik net, of je wil of net wat voorstellen en dat wil of net van die muziek. Het gie erom dat het mooi wezen moest, voor mezelf. Maar ik kan me En voorstellen dat je daarom heel voor de breedsk op best. Ja, Of net? Ja, ik ben een goudvink geweest dat het op mijn pad kwam. Dat Campbell op mijn pad kwam en John en Hans en neem maar op. En de man van de studio, ook Hans Voorman, die had 4 of 5 cd's met me maken. En mijn engelen geduld. En die had dan nog weer de beste studiomuzikanten die duister op de televisie binnen. Die leerde opdragen, want ik werd veske hier. Alles hebben ze van me dienen. Dat dwing je ook toch? Ja, nou misschien wel, ja. Ik ben bedoeld door die mensen. Zo viel ik het. En dan, het kon net steken. En daar kwamen dus mensen die dan nog een laag verder gingen in de muziek. Nou, dan weer soms verwaai hoe heet die jongen die mij zijn saxen uitljouwt, die bekende. Hubert Heringa? Ja, Hubert. En dan begon hij daar op zijn instrumenten, jongen, dan wist net was het ziekje moest. Zo mooi. Ik heb hier nog een versje van Boukje. Ja. Dat is een begrafenisversje van een vriendin van us. En kies dat nog even op ziekje, zie dat. Dan komt Hubert op zijn kleine instrumentjes, jongen. En dan hier het versje nog nooit jet. En dan zei Hans, nou, ben je er klaar voor, Hubert? Ja, ik neem er een paar akkoorden. Als je daar blijft, zit je wel goed. Nou, en dan begon die lid neer de hopen varen. Het is een heel serieus versje. Maar ik jij nog altijd stomme graag naar dat versje. En omdat het aardig slagen is, denk ik, maar vooral omdat we jongen werden in die begeleiding. Die denkt dan echt net, nou, dit is zomaar even een trofversje. Nee, die blaast, werd er het waaihel je kennen. Allerdiepst uit zijn burger haalde die noten op die saxofoons. En dat is zo mooi. Wat even naar die jonge jaren, wat wie de soundtrack van die jeugd eigenlijk? Hier had de man op de radio willen zongen, waren er platen eruit of wie het stil in huis? Hij de man weer op het koor. Christelijk koor? Nee. Ja, wel meer het kerkenkoor van de hervormden. En die mochten graag op stem jongen. Dus als er verjetjes waren, dan zongen ze met een broer of een paar zusters. En dat klonk altijd goed. Tenminste van mijn heren. En dat het ze west. Maar daar heb ik wel wat aan horen. Dat maakt een zang mooi. Ja, dat klopte op stem. En vroeger, dat hadden ze mij eigenlijk verteld in de tijd van de oorlog, dat ze thuis waren en net meer weten wat ze doen moesten en er geen radio's om mochten of wie. Dan ging je niet zongen. En dan hier, moesten het zelf doen. Ja, en dan was een mondharmonica hier. Dan. Dus muziek weer er altijd wel bij ons. En papa en mama, zoals wij dan zijn, die hadden altijd mij. Die werden daar wel liefhebbers van. Maar dan krijg je toch wat van mij. Dat vond ik wel heel mooi. En wie er doe al in die tijd plakken werd bands of muzikanten of combo's optreden? Maar daar kwam ik net bij, want ik weer wat neuren, haastig mondje, ik weer een sporter. Ik moest schaatsen onder de voeten, of ik moest voetballen, of ik moest op een racefiets zitten, dat soort dingen. En dat echt in het extreme. Dus ik kwam net op die gitaar. Het was zo slim, ik kwam je er nog voor. Mama die zei, Bouke, dan moest op muziek, jong. Dan moest maar bij Dokker maar een muziekkorps. Nou, en ik kreeg een klarinet, was bedacht. Ik kreeg een klarinet. En jongens, ik een klarinet weer waarom, want ik kon er geen geluid uit krijgen. Ik hier het mondstuk rauw heeft. Zo'n drukke jongen wie ik. Ik weet net de tem. Maar sport dus? Ja, mijn hele leven heb ik sporten. En toen later kwam ik klem te zitten met mijn werk. En dan moest het wat oors. En toen ben ik wat oors met die muziek. En toen bleek uiteindelijk de oplossing voor mij, bleek zelf versjesmaatje. Ik heb een skoftje die versjes van Pieter Wilkes probeerde te jongen. En dat kon ik wel. Ik kon zo lang zo mooi net jongen als Pieter. Maar het weer een spultje van, ik moest zelf versjesmaatje.
En toen maakte ik mijn eerste versjes op dat cursusje. Mijn Losson, wat ik neemde. En bij Pieter en Doerde. En toen weer het hek van het aan. Wist nog welke noemers dat wie? Mama, ik wil een hondje hebben. En Basje. Basje. Ja, Basje. ja. Die heb ik leerd in. Mooi. Ja. Basje, gaast met opa spelen. Gaast met opa met. Magst vanavond heel laat naar die bed. Toen die papa nog heel klein was, nam opa vaak in tijd om te spelen met zijn kinders. Daarvan had opa spijt. Opa deed toen alle dingen waar het leven hem toe dwong. Maar om met zijn kinders te spelen was opa veel te jong. Basje, gaast met opa spelen. Gaast met opa met. Magst vanavond heel laat naar die bed. Wist dat ik ga vertellen al wat speel op mijn gitaar. Moet ik nog een liedje zingen? Basje, zeg het maar. Wist te fietsen door de polder of met mijn timmeren in de schuur. Wist op het water vissen. Die opa ziet niet op een uur. En wanneer een stouw straks kozen hest en de best er eindelijk uit, dan moet ik daar even kruipen. Krijg dan van mij een dikke tuut. Basje, gaast met opa spelen. Gaast met opa met. Magst vanavond heel laat naar die bed. Dus dan wist met mij te vissen, met de hengels en met het net. Nou, dat vindt opa machtig, maar die papa die moet met. Want dan gaan we met z'n drieën, snoep en koffie in de tas. Door de sluis en dan het vaar op. Basje, geef maar gas. Basje, gaat met ons met. Hij gaat met ons spelen. Hij gaat met ons met. Fijn met z'n drie. Fijn met z'n drie. Met z'n drie. Laat naar bed. Bouke van der Woude. Mijn prachtige noemer vind ik persoonlijk. Basje. Van een hele tijd verlien al. En Bouke, du hast mij niet met dit noemer mij lied. Ja. Ja. Ja, lied 92, wat. Nou, een hele tijd verlien inderdaad. Ja. Zoiets. Ja. Want hier is al een hele repertoire of Er is nog wat moois van de seizoen. Ik zie het met mijn gitaarke aan de haven in Haas. En er kwam borvrouw bij me. Bouke, wat doe je zo daar? Ik zei, ik speel een liedje. Buurvrouw heet ze ook alweer. Raukje. Ik speel een liedje, vrouwtje. Ja, dat hoor ik, zei ze. En ik zit hier te snatteren. Zo, wees wel, wat langs de neus. Waar is Basje?
Basje is de eerste kleinzoon. En hij was toen geboren. En toen heb ik dat zongen. Uiteindelijk heb ik dat opgestuurd. Want de buurvrouw bleef maar aandrijven. En ik moest dat liedje opsturen. En toen kwam ik ook nog op lied. Nou, dat ging heel goed. Althans, het was heel moeilijk om te doen. Nog nooit optreden. En meteen met een zaal van 500 mensen was het ook. Maar goed, daar ben ik doorheen gekomen. Ik had overleefd. Hoe dat mogelijk was, weet ik ook niet. Maar en toen, van de ene kwam de andere. En toen vroegen ze mij op de dorpen, Omroep Friesland. Die begon mij te promoten met draaien van dat plaatje. En voordat ik het wist, was ik een soort troubadourke. Maar een troubadourke die dit heel moeilijk had en het heel zwaar had. Want ik was onzeker zwaar. Zingen voor mensen en dan in je eentje en dan met een gitaar. Sudden. Maar toch, die is het. Ik heb het deed, ja. Ik moest het doen. Ergens zit in daar dus toch die drang en Ja. misschien wel dwang voor diezelf. Het was haast een gekte, ja. Ja. Want het was echt moeilijk. Echt moeilijk. En uiteindelijk toen kwam Campbell als reddende engel. Als burgerleider opdagen. Ja, en toen kreeg het kaas om te groeien. Of misschien wel eindig als de Lonesome Cowboy. Hè? Ja, Dat is, wie weet wat ik beland was. maar als ik die zei, hè, sport, Ja. muziek, koor, thuis. Ja. Hoe komt het dan bij de politie te lonen? Ja. Want dat is geen toeval. Dan moet je een opleiding van de waan. Dat is wel een beetje. Dat was nogal fysiek, hè? De opleiding was nogal fysiek. Nou ja, het is nog een soort lifestyle bijna. Hè? Ja, van, daar daar roegel je net samen binnen. Nee, ik was er wel naar op zoek. Waarom? Ik heb dat opgezocht. Ja, Wie is er ging nog van je net law zo- and order? Ja, hè? nou ja. Er zat eigenlijk iets in, het is bijna te naïef om waar te wezen achteraf. Want Iets bij het was toch- de road better match. Toch, ja, een beetje meesturen. Een beetje helpen als ze ontsporen er weer bij te wijzen. En dat heb ik geprobeerd, dat heb ik dingen. En daar heb ik ook hele leuke dingen mee beleefd. Maar ik heel veel sneuwe dingen mee beleefd. Ja. En dat is nog zo. De wereld is een vreemd en een woest verhaal. En vaak gaat het goed, maar heel vaak gaat het minder en gaat het net goed. En daarom kreeg ik het, denk ik, jelwijs mijn leven ook een beetje moeite mee. Maar welke route hast u die in mij die politie? Want de kans van u te hoeken Dokkum. Ja. En dan komt het er niet eens in de grote boze wereld te lonen, denk ik. Of Ja, niet? ik kwam in die tijd in Apeldoorn ik kwam in die tijd in Apeldoorn. Die is bij een de politie. opleiding natuurlijk. Ja, van de Rijkspolitie toen nog. En daar nam in die move nam mijn leven een hele oren move voor een dadelijk ver. Want daar kwam ik in aanraking met de speurhondenschool. Die joegen daar een demonstratie. En ik hier van huis uit al wat mee hoen. En daar wie ik ook al wat mee aan de gang. En toen zegt de directeur van de speurhondenschool, zeg in mij wel een jonge speurhondgeleider. Ik werd toen 23, 24 denk ik. Hoenenbegeleider. Ja, en toen ben ik daar in de speurhondjes te lonen kwam bij de Rijkspolitie. En dat wie je echt fysiek, hè, met de hondjes voort. En ik hier mazzel, want het is levensspul, hondjes. En dan moest je een beetje mazzel hebben, want er zijn hondjes die kennen het beter en die willen het grager en mooier dan andere hondjes. En ik hier voort een allemachtige goeie speurhond, die kwam op mijn paard. En had ik dit in dat ding zijn dan maar stoot hekkelen, maar wat net cool bij hier dit nog denken, die hond die alles. Ik hier een boom met die hond, dat weer verder raak. En van de wouden, zei hij doet het graag voor jou. Het gaat goed hoor, Ja. zei dan de directeur van de speurhondenschool. En die man droeg mij op handen omdat ik zo'n goede speurhond hier, het eerste hier al. Normaal, en dan gebeurde dat net, want dat stekte nogal nauw om zo'n ding, alles dwan te letten, was het ook graag woest. En dat slagen. En daar heb ik dus een heel soort willen aan, die eerste hoen. En later nog een hoen. Maar toen kwamen er echt wat orenmomenten dat het wat minder ging. En toen werd het voor mij ook wat minder. En op laatst, toen begon ik te vinden voor mezelf dat ik daar toch
minder goed op mijn plak weer dan dat ik hoopte hier. Toen heb ik dat nou 2 jaar ons, jongen. Dan ben ik ook 4 jaar weer. Ja. Hier ben we in de West. En daar heb ik een hele mooie opstap gewoon. Want het werkt nog een keer zo dat die man die mij daar in opleiding hier voor dat beroep, die zette mij aan de gang met de studies. Ik zoek, want ik moest die studies hebben. Dus ik wie al heel gauw, wie ik bepakt en bezakt met de nodige papieren om verder te komen. Daar hier gewoon mazzel mee. Ik heb vaak de goede mensen getroffen in mijn leven. Nou ja, ik in die muziek. Ja. Libben. Ja. Dan komt Campbell in door het leven, Ja. John Eskes. Ja. En die zetten die toch op het goede spoor. Ja. Hè? Ja, hoe kun je die nou treffen? Het is, en dat is mooi. En ik zie dat als een grote rijkdom in mijn leven, dat ik dat gewoon heb. Ja. En dwam mocht. Ik heb alleen al dat combo dat wat wij gewoon hebben, maar die man, dat weer geweldig om te beleven. Just dat een beetje die mooiste periode van de muziek? Ja. Ja. Ja, natuurlijk. Die grauwe snoeken van vroeger weet ik ook alweer nog. En ik weer man van de natuur en dat die heb ik alweer dingen. Maar hoe belangrijk die muziek voor mij wie en wat dat mij met die. Ik ben maar die man west op plakken. Hele gewone plakken, ja. Een boeren scoren maar er gebeurden dingen dat ik dacht, oh, wat is dit mooi, wat gebeurt hier. Dat alles bij elkaar komt. Dat mensen, dat is wies bij elkaar wist. Alleen dat er bij elkaar best en die dingen delen is. Ja, want dat is een beetje het verbond hè, bij een live optreden. Dat Ja. je elkaar het gevoel hebt van, we doen het door even dicht. Ja. Dit oerk is één voor u. Ja. Daar is even net één Ja. meer bij. Dat is het verbond tussen een artiest en het publiek. Hè? Maar dat moest ik eerst even leren. Nou ja, en Sjen misschien Ja, ook. ja. En toen ik die jongens om me heen hier, toen bereikte ik daar de bovenkrachten van, zou ik maar zeggen. Nou ja, en blijkbaar koest ik die zenuwen heen Sjen. Dat slagen Dat hij dan meegaat, nee, die zit het ja. hark in. Ja. Spannende noorden, Bouke. Spannende noorden, zei John dan. Oh. En dan zitten ze tegen de Nakrien en de Leidje en Campbell Hack. Die hier alles al meemaken in de muziek. Alle. John hier oorlog West. Ja, nou ja, bij de vijfde muzikant bij Paul van Vliet. Ja. Ik bedoel, dat zei het genoeg. Denk ik. Hele verhaal oorlog. En Campbell hier heel Zuid-Amerika, Noord-Amerika, tot West. Oorlog West. Ja. En ik zei, hoe krijg je het nou in de hassen om met mijn muziek mee te maken? Ja, maar nou doe is het anders. En toen, Campbell, dat zou ik die zo graag nog een keer vertellen. Toen zong ik een versje. En toen zei John uit de grond van zijn hart, ho eens even, Bouke, ho eens even. En dit is niet helemaal, die zou mij verbeteren. Ik moest oorstellen of zo. En toen zei Campbell, zei gewoon knoerhut tegen John. Nee, John, je snapt het niet. Wat snap ik niet, zei John. Nou, het is wel goed. Maar je begrijpt het niet. Het is een Bouke-liedje. En Bouke-liedjes gaan anders. En vanaf die tijd had John nooit weer zei dat ik wat fout deed. Er was gewoon een genre op zichzelf worden dus. Nou ja, ik deed alles anders. Ik was ook niet te sturen. Ik was niet te sturen. En wat die smeerlappen deden, in positieve zin, die pasten zich aan bij wat ik deed. En het publiek hoorde er vaak niks van. Maar het klopte niet. Maar die jongens goochelden zo, maar die hadden zoveel mogelijkheden om dat te vermompelen. En dan kwam het toch goed. En toen snapte John, die snapte eindelijk wat Campbell wil. Gewoon met de fouten van hem met spelen. Het is niet lopen. Hoe belangrijk is het voor die West dat is nog één keer met Campbell spelen haast? Heel. Ja, kijk, dat was ook nou, ik zou haast zeggen, de kameraadschap, de liefde tussen Campbell en mij. Hij had mij zoveel gegeven van wie hij is. Hij had mij zoveel gegeven van wat uit zijn familie komt. Aan hoe ze door het leven gaan. En hoe anders dat is bij ons. En dat snapte ik zo makkelijk. Hij gaf dat zo mooi aan.
hoe je tevreden wezen moet, bijvoorbeeld in het leven. En hoe dat werkt en waarom. Hij ging het niet uitleggen, maar hij liet het mij zien. En ik zat er met bek en ogen open naar te luisteren en dat op te slurpen. Het was fantastisch. Ik zei toen een keer, elk jaar hebben ze daar die enorme stormen, die voorjaarsstormen. En dan gebeurden er allemaal rampen. En dan zei ik, nou moest dan maar eens vertellen, want dan liet hij mij filmpjes zien op het internet toen al in die tijd. En dan waren het halve eiland onderstroomd en alles was stukken en kapot. Ik zei, nou, dan zit toch naar die filmpjes kijken en ik zei, dan zitten hier een paar oude mensen, die zijn misschien wel 80, 90, ze kunnen amper nog op het poortje staan. En die zitten dan met zo'n smile aan één houten tafeltje en die lachen. De hele dag lachen ze op die film. Ik zei, hoe kan het nou? Alles is stukken en alles is fut, ze moeten stoeltjes bij elkaar zoeken. Ja, maar dat is niet zo moeilijk, Bouke. Nou, ik zei, nou, kom, waar ken ik dat dan zien? Nou, hij zei, kijk, daar op de tafel, daar staat maar een boterhammetje, staat daar. En dat gaan ze straks delen. En daarom lachen ze. Toen waren we uitluld. Ja. Het liedse, het griepbare. Ja. En toen ben we dan nog een keer geweest, Sita er ook met mij heen geweest naar zijn familie. En wat ben wij onthaald door die mensen. Wat ben wij onthaald door die mensen. En dat het normaal is, dat waren er 3 of 4 steenbotjes en die moesten wij en zij namen de plastic botjes. En wij werden op voetstuks plaatsen, dat waren hun gasten. En de tijd nemen en de zorg en de liefde die je kreeg. Wij zijn er maar 14 dagen geweest of zo. Maar het was gewoon een feest. Wat kan die mensen geven? En in gewone dingen. En zo ben ze hier ook bij oors geweest. Die neefjes van hem, ik had dan hier bij die boerderij, had ik met Sita en de kinderen een huisje, daar hadden wij. En er kwamen zijn zusjes hier, met ook kleine kinderen, die kwamen bij Bouke en Sita op het hutje. En daar waren ook schapen en lampjes. En die jonkies, die waren jongen, zo vlug als aapjes. Nou, zo vlug waren ze ook als aapjes. Die hadden bij de oren. En die mochten achter die schapen af. En die boer, die vonden dat goed. En die vlogen als kleine tijgers achter die lampjes aan. En dan hadden ze weer die en dan hadden we die. En ze pakten wie ze pakken wilden. Het zat erin, het kost zien. Mensen van de natuur, dat ben mensen van de natuur, zei Douw Kootster en al die tegen meer. Natuurmensen. Nou, en zo was het ook, zo kwamen ze bij. En dat konden wij delen met hun. En toen wij bij hun uit van huis kwamen, kregen we dat nog eens waarom en wat we daar bij hun. Niet dat ze erover nagedacht hadden, maar dat we ze overdragen. En wij waren allemaal verbusterd wat we daar met maken. Hoe zorg er voor ons was en hoe aardig dat was. Ja, en dat is dus ook muziek. Via muziek, dat krijgt ze binnen. Goudwurg. Ja, Ja. mooi is dit. Ja. Staan pro de muziek in de hol? Ja. In je leer, in je denken, in viel. Ja, maar het gaat net zo goed meer. Ik heb nou hiaten erin, maar het is nog heel lang goed. En de mei begint dit hier, koek nog aardig, koekertje opoefenen en de vestjes onthouden. Ik heb in deze 3 nare jaren met die kop, heb ik toch nog een stuk of 4 of 5 vestjes maken. En het weer net mijn minste vestjes, om het zo maar te zeggen. Ik schaam me er net voor. En ik heb ze lang bijhouden kunnen, als jongen kunnen. En ik heb gelukkig ook een aantal mensen een product willen maar die een mooi vestje voor haar maken. En nou, dan is het al goed. Dan is het al goed. De cirkel rond. Ik heb er bij die zongen. De cirkel rond. Hast er vrede mee? Ik ben te vernietig van aard om nou al complete vrede te hebben. Maar ik zal mijn uiterste best doen om wel die vrede te bereiken voordat ik je voet moet. En dan is het echt goed. Want ik ben een riek mens. Mij alles om je heen.
En ik hoop dat zij nou eens een keer beamen kan dat het is goed komt met hem. Ja, hij is tevreden voor het gaan. Dat is het mooiste ook wat er is. Dat is meer dan applaus. Tevreden wezen. Dat had Campbell mij zien litten. Tevreden wezen. Ach, maar niks. En een echt tevreden wezen. Ik heb hem een keer vregen, dat de krap ziet, hij ziet in de zwaar en het zin het eigenlijk te min om van te leven. Maar ik zei, Campbell, hoe heb je dat nou, jongen? Je hebt soms maar weinig geld, ik wil me er niet mee bemoeien, maar... Nou, ik heb geen geld te weinig, Bouke. Ja, maar ik zei, ik zie het ook wel eens. We regelen ook wel eens even wat met z'n tweeën. Ja, maar hij zei, dat is dan zo. Ik zei, maar als je nou niet genoeg hebt om die dingetjes te kopen waar je een maaltje van moet kopen. Nou, hij zei, dan maak ik een half maaltje. Hij zei, nou, ik zei, hoe dan nog? Hij zei, dan koop ik 1 kippenpootje en die bak ik. En ik had het heel ver. En hij zei, dan breek ik dat door midden en dan eet ik wat minder. En dan heb ik 2 dagen met dat 1 kippenpootje en met wat rijst. Nooit heb ik hem klaargezet, of wat dan ook. Net had er een lekker bon hier, net had zijn broekstukken weer, net had zelfs net toen zijn basgitaar dwars door midden ging. Heb ik hem nog net zeurt. En wat weer dat wordt voor hem. Zo stabiel in het leven staan en weten waar het om gaat. Ik ben een grote verwenneling. Nog, hier in deze wereld. Een grote verwenneling. 4400 keer te volle honger van alles. Dat was heel snel net nodig geweest, maar zo gaat het. Ik weet wat er fout gaan is. En wat er nou nog fout gaat. Je kan heel gelukkig wezen, maar heel weinig. Maar dan moet je wel je eigen hier doen. En je het hier bezetten. Want daar zit het. Dank u wel. Lach maar, Marieke, Marieke, Marieke. Lach maar, Marieke, met lachen we stout. De rest komt vanzelf wel, Marieke, Marieke. Want lachen, Marieke, lachen is koud. Maak er een feest van, Marieke, Marieke. Geniet alle dagen, wees vrolijk en blij. Staan ik zoet dat later, Marieke, Marieke. Want later, Marieke, is ze maar voorbij. Zorg dat je op tijd op het plein bent. Vanmiddag dan eten we kool. Ze wordt er zoveel voor die regelt. Die eten de kleur van die school. Dat gaat ze, Marieke, dat gaat ze. Maar luister eens naar wat ik daar zeg. Nou is het recht om te roepen. Lachend kan ik niet weg. Dag maar, Marieke, Marieke, Marieke. Dag maar, Marieke, met lachen we stout. De rest komt vanzelf wel, Marieke, Marieke. Met lachen, Marieke, Marieke, Marieke. Lachen, Marieke, lachen is koud. Straks krijg je te maken met ernstige zaken. Studie, carrière, het wordt heel serieus. Je moest zelfs een baan hebben en dat mag je niet verzaken. Maar vergeet niet, Marieke, nou is de keus. Dus laat ze maar komen met die taldraaide wereld. Geef er 10 draaien aan en wees niet benauwd. Hou mooi die lachen in ere. Dat leeft niet voor zilver, maar lachend voor goud. Nee, dat leeft niet voor zilver, maar lachend voor goud. Veel meer kan ik er niet van vertellen. Ach, blief maar wat bij die gevoel. Relativeren en lachen, neem dat als belangrijkste doel. Lach maar, Marieke, Marieke, Marieke.
Lach maar Marieke, met lachen we staan. De rest komt vanzelf al, Marieke, Marieke. Met lachen Marieke, Marieke, Marieke. Lachen Marieke, Marieke, Marieke. Lachen Marieke, lachen is goud.